Dit programma is mede mogelijk gemaakt door de provincie Zeeland en het Europees Landbouwfonds voor Plattelandsontwikkeling. Niet dat hij vroeger geen bekijk trok als hij voorbij reed in zijn rood-wit-blauwe trui. Maar sinds 10 mei 2010 staat echt iedereen hem na. Kijk, daar hij hem. De spookfietser is wereldberoemd geworden in Zeeland. Hij kon zich niet bedwingen toen het peloton passeerde, stapte op zijn fiets en werd voor altijd Giro-renner. De finish was net iets te ver, maar niet alleen voor hem. Dus is dat zo'n schande dan? Kijk de rituitslag er maar eens op na. Daar is sprake van did not finish, Van der Velde, Christian. Did not finish, Duinkerke, Johannathan. Nou, ik denk dat het idee-rennen, zoals men dat dan noemt, dat is, heeft zijn bakermat in Zeeland. Dat heeft alles te maken met een meneer die heet Jan de Jonge. Die heeft zich opgeworpen om jongens en meisjes met een vooral geestelijke en sommigen ook met lichamelijke handicap, om die op de fiets te krijgen en daar plezier aan te laten beleven. Binnen de wielervereniging Zeeuws-Vlaanderen is dit de grootste groep. Heb je je best nog gedaan? Ja. Ik ga de volgende keer voorstellen en hout. En hout. Alles goed. Jullie gaan ook zeker mee naar Beveren? Zeker. Mijn zoon is zelf verstandelijk gehandicapt en die was fietsfanaat. In 1999 zijn we daar begonnen, fietstrainingen opgevat. En dan zijn we in 1999 ook in de zomer hebben we een wedstrijd gedaan in Roosendaal, Bergen op Zoom. En dat is uitgegroeid. En we hebben op die wedstrijd nog 4 andere jongens ontmoet, waarvan er nog steeds 2 mee fietsen. Plus die 2 hier nog, dus dat is nog 4 van die eerste groep. En inmiddels is de groep tot een kleine 40 man gegroeid. Henk, Ja, het is rood, het vliegt in de lucht. ik weet het niet. Een vliegtuig met een bloedneus. Het is gewoon aan het glijden naar beneden. Dan kijk je op een glijbaan. Nee, een skiwi. Het is rood. Ja, Het vliegt door de lucht. ik zou het niet weten. Een smurf. Maar de smurf is toch blauw? We wachten nog even op die Brabanders, jongens, of zijn die er al? Nee, die zijn er. Namens de burgemeester van Beveren heet ik jullie hedenavond allemaal welkom. Aan welzunnen en dat je een schone avond mag hebben. Hè? Ik was tandemrijder bij een gezinsvervanger tehuis in Terneuzen. Maar dezelfde Willy Maas die kwam dan weer te roren en die zegt, komen jullie naar Hulst, dat is veel leuker. Oké, we kwamen naar Hulst en dat was inderdaad veel leuker. Moet je luisteren. Wanneer we snel fietsen, hard fietsen, dat is ongeveer hetzelfde, dan rij je zo dicht mogelijk tegen die witte streep. Luister iedereen, zo dicht mogelijk tegen die witte streep. Ben je nou moe, dat kan ik me bijna niet voorstellen. Ben je nou moe, dan ga je boven de blauwe baan. Dan mag je zacht rijden zoveel als jij wil. Nooit naar die blauwe baan voordat je goed over je schouder hebt gekeken. Ja, want anders heb je kans dat je voor je weet waar je heen hoort. Sodemieter. Oh, dat wist ik niet dat het zo was. We gaan weg voor een kwartier. Een kwartier. Dat is ongeveer net zo lang als de ronde van IJsendijk. Dat is ook ongeveer een kwartier, heb ik me laten vertellen. Oké. Dus
Als de bal nog een keer gaat, dan is het nog 1 ronde, meisje en jongens, hè. Goed zo, Henny, op de pedalen, hè. Kom aan. Keurig, Saskia. Mooi hoor, prima. Goed zo, Saskia. Moet proberen een tandje groter te rijden. Aan deze kant schakelen. Ja. Ja? Nee. Deze, nee? Nee, precies de andere kant. Hier ligt hij goed. Hier ligt hij op dat kleine tandwieltje, dat is prima. Ja, keurig. Even kijken. Maar dan trap je kleiner, hè? Dan moet je naar je toe halen. Het mooiste is ze motiveren tot een bepaalde prestatie te brengen. Ik ben toch wel een klein beetje competitiedier. Ik vind dat vooral het coachen langs de kant staan, aanwijzingen geven enzovoort. Tandje kleiner, tandje groter, kom aan, pak die beet, probeer ermee mee te gaan enzovoort enzovoort. Ja, wedstrijdmentaliteit dus, ja. Ook wanneer hij in een groepje zit, bijvoorbeeld met Hans. Ja. Maar Hans is een slimmerik. Ik mag. Hans is een slimmerik. Die gaat precies in je wiel zitten en die gaat er op plaats voorbij. Ja? Ja. Als jij dan in de laatste honderden meters bent, dan heb je eventjes adem gehaald, probeer je toch Hans de kop over te dringen of wie dan ook hoor. Ja. En dan doe hem zo groot mogelijk zetten, die versnelling. Ja. En dan geef je alle tijd. En tegelijk een beetje proberen te kijken of hij niet links of rechts naast je komt. Nou, dan ben je de volgende winnaar van de eerstvolgende koers in het nieuwe seizoen. Denk ik. He? Toppie. Hoe ging de training, Peter? Goed. Perfect. Was het zwaar? Nee, voor mij niet. Jij bent wel goed getraind. Ik heb dat wel eens eerder gedaan. Hè. Wat wil je gaan bereiken met wielrennen? Voor goud. Helder. Dus, en dat blijft ook zo. Vandaag, donderdag 7 oktober, morgen 8 oktober. Rusten, rusten, rusten. Moeten jullie werken morgen? Oh, kan je een snipperdag vragen? Maar een zaterdag op IJsendijk is het wel presteren. Hè? Bedankt voor de training hedenavond, ook namens de burgemeester van Beveren. En veel succes in zaterdag in IJsendijk. En nu gaan we de rijwielen naar de automobielen brengen. Hè? Attentie. Het is ook voor mij inspirerend om te zien dat iemand zijn gebrek overwint en daar machtige opoffering levert en dan iets doet wat hij zelf niet wist dat hij het kon. Daar gaat het om. Het zijn allemaal jongens die best veel voor de sport over hebben, die heel veel willen trainen. Die ook wel leuke wedstrijden, want het is net echt koers. Ook dat ze elkaar beloeren, dat ze geen kop willen doen voor elkaar. Dus het is wel mooi om te zien. Ik vind het leuk. En omdat we in Zeeuws-Vlaanderen behoorlijk wat begeleiders hebben, loopt het hier beter natuurlijk. Je moet altijd een begeleider bij een renner hebben. Dus dat is het probleem. Er zijn jongens en meisjes zat die willen fietsen, ook op de racefiets, maar die vinden geen begeleiding. En dan bloeit het gewoon dood. Laatste ronde dus voor iedereen, ook voor de tandem van Vonk en Piesens. Laatste ronde. Of ze nu eerst worden, of 7e of 13e. Kijk, als ze die koers hebben uitgereden, ja, dan hebben ze een enorm voldaan gevoel. En dat stralen ze ook echt uit. Hè. Je ziet het plezier van die mensen. Ja, daar mogen denk ik andere valide sporters zich wel eens aan spiegelen. Ik ben 7e plaats geworden. Ik ben een 11e plaats geworden. Ik ben 2e geworden. En ik ben eigenlijk wel geworden. Ik ben 12e geworden. Kort voor het einde waagt Theo Middelkamp een machtige aanval die hem in de kopgroep brengt.
Met een ruime voorsprong passeert hij als eerste de finish voor Sercu en Jansen en behaalt met deze prachtige rit als eerste Nederlander het wereldkampioenschap op de weg voor professionals. Gemeente Kielderse rit wilde betonen aan Theo Middelkamp. Was dat groots? Alsjeblieft? Was dat een grootse happening? Maar nee, dat was niet vet. Want daar houden allemaal niet van. Nee? Hij moest geen luxe uit, maar geld had. Wil je het unieke met je kop in de wind wielershirt winnen? Ga dan snel naar www.omroepzeeland.nl en doe mee.